Welkom in de Bouwcampus. Vandaag zit ik in het gezelschap van Christa Baens. Zij stapte onlangs in het familiaal afwerkingsbedrijf van haar vader Guido Baens in Kinrooi. Geen groot nieuws, zul je zeggen, maar laat me er even bij vertellen dat zij onlangs de halve wereld rond heeft gezeild. Daarom gaan we vandaag ondernemer/avonturier Christa Baens in de kijker zetten. Christa, welkom. Dank u wel. Mag ik even vragen, hoe lang ben jij ondertussen al terug? Ik ben een paar jaar terug intussen. Het is een avontuur geweest van maart tot juni 2018, dus al even geleden. En je bent dan in het familiebedrijf gestapt, maar laat me heel even teruggaan terug in de tijd. Je bent natuurlijk opgegroeid met een vader, een ondernemer van een groot familiebedrijf. Hoe heb je dat ervaren als kind? Had je toen al een beetje affiniteit met de sector? Affiniteit met de sector niet echt. In het bedrijf een beetje, omdat we altijd wel mee mochten als hij 's avonds ging laden of in het weekend daar moest zijn. Of dan gingen wij mee in de camion of op de heftruck. Van het moment dat we vakantiewerk mochten doen, mochten we aan de ramen meeschuren. Op een gegeven moment had ik daar geen zin meer in, dus dan ben ik daar andere jobjes gaan zoeken. En pas later is mijn affiniteit voor de bouw teruggekomen met mijn studie architectuur. Ja, want architectuur ben je gaan studeren. Dat is toch ook wel een richting in de bouw. Was dat een beetje met het oog op van kijk, mijn vader heeft een familiebedrijf? Of had je zoiets van ik ga gewoon aan mijn eigen weg timmeren? Mijn interesse in interieur en architectuur is misschien wel gekomen door het bedrijf. Dus ik heb mijn studie gedaan, architectuur, en daarna ook mijn eigen weg een beetje proberen te vinden. Ja. En dan op een bepaalde dag beslis je, ik ga op zeiltocht. Ik heb altijd wel een beetje gehouden van reizen en avontuurlijke reizen. En ik wou leren zeilen. Want het was niet zo dat je zoiets had van ik heb even een break nodig, even tijd en ruimte nodig om te beseffen wat ik graag wil doen in het leven? Ik ben daar niet mee begonnen met dat uitgangspunt, zal ik het zo zeggen. Achteraf bekeken heeft het mij wel goed gedaan om die break te hebben. Want het is toen ook dat ik met andere dingen, andere ideeën en een andere richting uit wil gaan. Ja. En wat heeft dan precies voor u de knoop doorgehakt van kijk, ik ga bij papa werken? Ook een beetje omdat wij in het weekend dan samen aan het bouwen waren in onze eigen huizen. Dat ik merkte dat het wel tof is om met hen samen te werken. En dan beginnen nadenken en beginnen brouwen op dat idee. Een beetje babbelen met iedereen, dus kijken wat hun meningen waren voordat ik effectief dat uitsprak. Ja. Zat je er al? Nee. Ja, voordat ik het wist zat ik. Ja. Zijn er bepaalde ervaringen van uw zeiltocht die u anders in het bedrijfsleven hebben doen staan? Ik heb bij het zeilen geleerd om niet op te geven. Want dat, ook al is het keizwaar en zijt je keivermoeid, je moet nooit opgeven. Een zeiler kijkt al vooruit en die anticipeert op wat er gaat komen voordat het drama zich voordoet. En die probeert te communiceren dat iedereen mee is en dat iedereen enthousiast is en iedereen mee die lijn volgt. Dus dat heb ik wel opgepikt. En ik denk dat dat in het bedrijfsleven wel goed van pas gaat komen. Klopt. Zeker als je dan naar de toekomst kijkt. Misschien verschillende uitdagingen dat je denkt van innovatie in het bedrijf binnenbrengen of misschien inzetten op het teamgevoel in het bedrijf. Dat zijn misschien dan toch dingen waar jij je tanden in kunt zetten. Ja, inderdaad. Ik heb geleerd dat communicatie heel belangrijk is en dat je met goede woorden en goede speeches iedereen heel enthousiast kunt maken en positieve energie kunt binnenbrengen. En dat is natuurlijk een familiebedrijf. Uw broer en uw zus zitten ook in het bedrijf. Ja. Die communicatie met hun, dat lijkt mij dan ook wel belangrijk en fijn om te kunnen doen daar. Ja, we hebben een goede band met elkaar. Er is wederzijds respect en we luisteren naar elkaar. En ja, iedereen, het is fijn om met hen samen te werken. Zijn er bepaalde ervaringen die je had in je zeiltocht? Bepaalde ergernissen, dat je denkt van, in het bedrijfsleven kom ik dat ook tegen en eigenlijk de ervaring op de boot heeft mij wel een beetje geholpen om in het bedrijfsleven op een andere manier aan te pakken. Na 2 jaar herinner ik me nog altijd die ene persoon die altijd de waarom-vragen stelde. En dat gebeurt nu ook. Alleen moet ik daar... ik heb geleerd om veel geduld te hebben. Ook voor hun.
En om duidelijk uit te leggen wat de bedoeling is en waarvoor. Dus dat is wel iets dat uit een ergernis wel een goed groeipunt is geweest. Ja, want jij bent projectleider, dus je moet eigenlijk ook dagelijks mensen aansturen. Ja, dat is wat ik doe. Op korte termijn blijf jij gewoon projectleider, op lange termijn? Op lange termijn willen wij wel doorgroeien in het bedrijf. Ook met, ons papa gaat niet eeuwig aan het werk blijven. Dus wij willen wel de toekomst garanderen dat het bedrijf verder kan blijven groeien. Ja, want ook uw broer en uw zus die hebben ambitie om te groeien in het bedrijf en om er een misschien groter bedrijf van te maken of om andere markten te verkennen. Wie weet wat de toekomst brengt, ja. Wat mag ik u toewensen voor 2021? Dat we terug buiten mogen komen, dat we terug mogen reizen. Dat miste ik wel. En op professioneel vlak dat we kunnen blijven groeien. Ja, want het gaat goed in het bedrijf op dit moment. De sector doet het goed. De interieurafwerking gaat goed. Ja. Ik wil u bedanken voor uw tijd. En heel misschien, ik hoop dat je andere mensen ook geïnspireerd hebt om toch in het familiebedrijf te stappen. Of om een zot avontuur aan te gaan. Beide kan. Ja. Ik wil jullie thuis ook graag bedanken om te kijken of te luisteren. Wil je de opname herbekijken of zelfs herbeluisteren via een podcast-app? Dat kan allemaal. Wil je meer weten over Christa haar avontuur? Check dan zeker de website. En dan sluit ik hierbij graag af en hoop ik jullie terug te zien bij een volgende uitzending. Tot dan!